Deze squalle uit Oud-Wanne houdt elke maand een collecte voor War Child. We vinden dat we het in Nederland heel goed hebben. Ja. En wij willen net alleen nog de band leren op squallen, maar rekenen in taal. Maar we willen ook leren dat er in andere gedeeltes van de wereld dat de band het minder hebben. Ja. En dat we daar misschien wat aan kennen met elkaar. En wat weet de band van War Child? Ja, ze helpen oorlogskinderen. Want wij hebben dan een keer met begrijpend lezen het erover gehad. Dan waren ze in Afghanistan geweest. Ja. En daar hebben ze kinderen geholpen op school. En dan gingen ze sport- en spelactiviteiten organiseren. Dit is een traditie, dus we houden sowieso de eerste maand van de maand collecte voor War Child. Ja. Het kan wel eens weer in de tak, want dan weet ik nog wel eens nieuwe projecten of misschien een fancy fair Ja. organiseren en dan de opbrengst voor War Child bestemmen. Het yield wat opsparren en gaat komende maand maar een ludieke actie naar Friesland voor War Child.